Ex-minister wil antwoord op vragen. Dat gaat om Kimberly Louyantai, de voormalig minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening. Zij is samen met haar advocaat Bertie Braam gisteren verschenen bij de hoofdofficier van Justitie in verband met een lopende zaak wegens mishandeling. De zaak deed zich voor in december in het huis van de ex-minister, waarbij iemand haar woning binnendrong zonder toestemming en die persoon zou letsel hebben opgelopen aan de hand. En dat leidde weer tot een klacht, maar het gaat om de ex-partner van de minister. Het gaat om een zaak van mishandeling en Louyantai wil duidelijkheid. Ze zegt dat ze lange tijd niks te horen heeft gekregen en ze heeft e-mails gestuurd naar de officier van Justitie om te vragen hoe de zaak ervoor staat. Maar op heden is daar geen antwoord op gekomen. Wat haar betreft moet deze zaak zo snel mogelijk worden behandeld, want nu is ze een verdachte en kan ze zich niet verdedigen tegen zaken die volgens haar niet zo hebben afgespeeld zoals het in de media verschenen is.